Axelse straatfeesten zijn een begrip in Terneuzen. Het wordt al jaren georganiseerd, maar is pas sinds 2009 een jaarlijks terugkerend evenement. En ook deze editie is weer van alles te zien en te beleven. Wat verwacht u van vandaag, meneer? Helemaal niks. Helemaal niks, echt helemaal niks. En dat komt door het weer? Dat komt door het weer, ja. En je ziet, ik ben nogal weersafhankelijk. Dus wat dat betreft... Zonnebrillen? Zonnebrillen. Regenschermen voor de ogen, dat is het vandaag. Mevrouw, wat voor moois heeft u op het oog? Een portemonnee. Ja, ik moet ergens die pasjes kwijt, hè. Ik bedoel, je hebt er zoveel tegenwoordig. En jullie zijn er al vroeg bij? Te vroeg volgens mij. Ze zijn allemaal nog een beetje aan het opbouwen. Ik kom hier ieder jaar kijken. Helaas is het ook zo wat ieder jaar slecht weer hier zo. Dus ik loop al te zoeken naar Simon Buijs om eens voor te stellen om het een maandje op te schuiven. Want er wordt zoveel moeite gedaan. En dan komen er straks weer weinig mensen. Zo, deze hoort er ook nog bij. Zo. Dankjewel. De sfeer die zit er prima in hoor, meneer. Super, hè, super, hè, super. Ja, echt wel. Echt wel, we maken wel sfeer, toch, of niet? Ondanks de regen, dat maakt ons toch niet uit. U gaat gewoon onverminderd door, hoor. Gewoon door, hoor. Nee, echt, we gaan gewoon door. Echt, zonder gein. Dus, nee, we gaan gewoon door. U bent hier de hele dag? Ik ben hier de hele dag. Jij ook? Ik ook. Oké, prima. Dan maken we het gezellig toch vandaag, of niet? Deze maakt niet zelf. Het wordt echt georganiseerd om de Axelse straat te promoten in het bijzonder en Terneuzen in het algemeen. Dat de mensen inderdaad gewoon weer bekendheid krijgen aan de Axelstraat en wat er al inderdaad allemaal te koop is. Het is eigenlijk een hele drukke straat waar heel veel mensen gewoon doorheen rijden. En eigenlijk soms niet beseffen inderdaad wat er allemaal te koop is in deze straat. Jullie hebben weer en wind getrotseerd. Ja, dat kun je wel stellen. Zo prachtig is het niet, hè? Nee, maar ja, de mensen staan hier ook voor ons eigenlijk. Dus dan moet je toch ook acte de présence geven, hè? Dus. Ja, zonde van al het werk als er niemand komt kijken. Daarom dus. En het is toch gezellig. Je bent er even uit. Anders zit je ook maar binnen. Voor wie ben jij zo mooi aan het optreden? Voor de mensen die hier komen op de Axelse straatfeesten. En wat voor reacties heb jij al gehad? Nou, nog niet zoveel. U bent zo te zien nog niet geslaagd, want ik zie geen tassen. Nee, dat klopt. Maar we hebben wel al leuke dingen gezien hier. Ja. Zoals? Wat leuke sieraden en de reuze appelflap, die was ook wel... We hebben een poging gedaan om te raaien hoeveel die woog, maar nog even afwachten. Bent u nou al aan het inpakken? Ja, ik ben aan het inpakken. We wachten de sneeuwsmiddag storm en we regen erbij en dan is het niet doen kleding. Maar dan moeten we er zover van komen dus. Ja, want waar komt u vandaan? Van Brecht, België, halfweg Antwerpen, Breda. Ja, het regent natuurlijk keihard, maar wat doet u eraan om er toch nog een beetje een leuke dag van te maken? Ja, even lopen, hè. Toch even eruit. Ja. Maar baalt u niet vreselijk van dit weer? Ik vind het heel erg zielig voor de mensen hier, wat ze dat allemaal opgezet hebben. En dat het nu echt op niks uitloopt eigenlijk, hè. Dat, heel erg, ja. We zijn al een tijdje verder. Hoe is het gegaan tot nu toe? Tot nu toe al 2 hele brillen verkocht. Nou, dat had u niet verwacht, of wel? Nee, er zijn er al 2 meer dan ik had verwacht. Ja, dan ben je een verkoper als je 2 brillen in de regen kan verkopen. Dit is de beste attractie van de ganse straat. Het is wat attractief, wat sensatie.
En eigenlijk mooi, origineel ook. Ik vind het echt mooi om te zien, dat ringrijden. Ja, ik sta er gefascineerd naar te kijken. Het is bijzonder mooi. Wat brengt u naar de Axelse straatfeesten? De gezelligheid die hier heeft. En vooral ook omdat mijn kleindochters hier bij de Zuma aan het dansen waren. Dus dat vonden wij heel leuk. Dus dan is mijn vader hier. En hoe ging dat optreden? Ging prima. Het wordt wel eens ineens druk, alleen jammer van het weer. Hè. En we hadden geluk. Het ging een beetje droger worden dus na de middag. En u zegt net, u komt ook een beetje voor de gezelligheid. Wat maakt het dan zo leuk? Al die kraampjes en al die mensen die hier rondlopen. Dus vind ik altijd wel gezellig. Dus u komt hier vaker? Ik kom elk jaar. In hoeverre kan dit evenement nog groeien? Ja, we hebben het inderdaad van het jaar hebben het al inderdaad iets uitgebreid. Maar helaas door het slechte weer hebben we ook vanmorgen vroeg heel veel mensen nog afgezegd. Er zijn niet opkomende dagen inderdaad. Er staan redelijk wat lege plekken inderdaad, helaas. Maar we willen inderdaad, onze intentie is inderdaad om het vanaf de stad, vanaf de binnenstad inderdaad, helemaal de Axelstraat door te laten lopen. Dan praten we over 2 kilometer.